Het is zo bijzonder omdat je alle geregistreerde kentekens uit dieren vinden kan. Dat betekent dat eigenlijk elke in Friesland wel familie van hemzelf vinden kan die het ooit een auto of een motor hier in die tijd. En die vind je dus weer waarom. Maar je kan ook, als je zit je op een bepaald plak, kan je zeggen van waar hier in die tijd een auto of waar hier in dit een motor. Monte Groen van Hantem had in zijn hok tal van oude auto's staan. Deze Ford is identiek aan de B14861 van zijn paken. Die kentekens in Friesland, wie dat dus tot 1950 dat iedereen een B-kenteken heeft. Het werd altijd mooi herkenbaar. Ik win je verder voort. Bijvoorbeeld als ik hoorde, hier kwam een B-tjen. Hey, dat ben Friesen. Met name mijn oude taxis. En zo, dat vind ik heel leuk om daar wat in om te neuzen. En dat vind ik dus al hier op de site van Tresor. Tresor had nou van 4500 B-nummers foto's achter Heljekin. En zo is een nostalgisch beeld ontstaan van wat er begin 20e eeuw op de Frieske dieken rieden had. In het begin ben het vooral motors, een heel soort motors. Zoals dit soort foto's krijgen dan. Ja, hier de motorclub van Boetenpost. Een volksfeestwedstrijd, behendigheidswedstrijden durven. Die vind ik eerst. De tijd hier even stil. Ik met mijn paken in de tijd, dan ben ik een jongetje van 6 jaar, ben ik met mijn paken maar in zijn auto. Nou durf ik zelf in zijn auto om, dan had ik misschien mijn paken zelfs erbij moeten staan. Dus ja, we zijn even met 3 generaties verder. Hartstikke mooi.